Welkom, goedenavond. Dit is Schinveld, of zoals ze zeggen, Schilvend, bij 0 graden. En het zakt misschien wel naar de min vanavond in de gemeente Onderbanken. Dit is het stadhuis zeg maar, van Onderbanken hier achter ons in Schinveld. En we staan op de berg en wachten wat eronder vandaan komt. Er komt namelijk een leegstoet van de vastelovensvereniging Schilvend Alaaf heen naar boven toe. En die gaat je de komende minuten live meemaken in het centrum van Schinveld, waar eindvrouw natuurlijk altijd de basis en dat is de burgemeester. De waarnemend burgemeester Odile Wolfs. Odile, prachtig verkleed. Ja, zeker. Maar de vastelovend is voorbij, maar we pakken nog wat extra's mee in Schilvend. Nou, dit is gewoon mijn burgemeesterstenu, dus dat mag ik erin zien. Hè? Ja, zeker. Ik zie er toch nog wat groen, geel rood. Een beetje toch te bij vanavond. Hè? Beetje bescheiden, hè? Ja, even rood, geel en groen, ja, dat ken ik wel even. Ja. Schinveld heeft alles, hè. Schinveld, daar kunnen ze prachtig zingen. Daar laten ze een geit op en die wordt dan in Gelderland gevonden. Ja. En nu hebben ze ook nog een leegstoet. Ja, er zit potentie in de hoofdstad van Onderbanken. Dat is zo. Schilvend is de grootste kern van Onderbanken. Hè. Neven Merkelbeck heeft zich ook laten zien het laatste jaar natuurlijk met de DOLS. En Jorbik en Bingelder. Dat zijn ons 4 kernen. En straks in 2019 dan zijn het er 15. Hè. Want dan heet het voor Beekdalen samen met Nut en Schenne. Maar Schilvend liet zich zien. Schilvend pakken zich de lui bijeen. We hebben een actief verenigingsleven. Het kan af en toe nog wat meer, maar we zijn heel content. Zeker met onze vastelovensvereniging Schilvend Alaaf. Die 3 jaar geleden jubileum houden. En toen op het idee kwamen, we doen het extra's, een lichtjesstoet. En in 3 jaar tijd is dat uitgegroeid tot vandaag een formidabele stoet van zeker 46 wagens. Dus geweldig. 48 heb ik al op papier gezien, dus ze zijn er weer extra bijgekomen. Ja. Maar langs de kant, het zien ook niet alleen maar mensen van Schilvend. Nee. Brunsum heeft vlakbij de hoer nu heel veel mensen. Zit tegen de grens aan. Ja. We maken natuurlijk deel uit van Parkstad, maar Gangelt zelf kan zien als buren. En Schenne uiteraard Sittert, dat is eigenlijk allemaal niks. Hè. 10 minuten en de business Sittert, dus die zijn ook allemaal welkom. De lui komen hier op af en kunnen het waarderen wat hier gepresteerd wordt. Het geldt ook voor de deelnemers, hè. Ze zien niet alleen maar hier de deur. Nee, ze zien niet lang hier uit de deur op. Ze komen inderdaad van heinde en ver en melden zich aan op tijd omdat men het een heel leuk evenement vindt. En de bezoekers ook dus. We gaan kijken. Dankjewel alvast voor dat prachtig Groesels dialect. Even uit Schilvend. En doe toch alsjeblieft een shalom. En die wat niet kijken, die komen loren. Ja. Is dat goed? Dat is goed. En ik hoor net dat de stoet van boven afkomt in plaats van de onder. Ja, ik wil niet onderbreken, maar ze komen van boven naar onder dit jaar. Elke jaar is het weer gaat anders. Dit jaar hebben ze deze route en dat is fantastisch mooi. Goed zo. Dankjewel. Veel plezier met kijken en een fijne leegstoet. Ja, hier ook. Amuseer dich allemaal samen. Ik loop toch heel even naar onder. Ja, Nick, mijn cameraman, loop even met me mee, want Nick heeft stond 2 belangrijke heren van Schilvend Alaaf. René Penders is de president. Dag René. En John Wevers, zo'n belangrijke man, die veel duidt voor de vereniging. En volgens mij ook de orde heeft ontvangen dit jaar proficiat. Ja, dat klopt. Dankjewel. En is dat een orde die je moet dragen? Of is dat een tatoeage of een piercing? Of, Zo erg is het gelukkig ook weer niet. Verdoont hij niet de lu merken, maar hij had een prachtige orde gekregen die hij om kan hangen. En hij had die ook echt verdiend, want hij is een van de prominente lui in het dorp op het gebied van de vastelovend. Zo'n orde is ook om aan te geven, ja oké, het is allemaal vrijwilligerswerk, maar er stikt er zoveel extra's in en dan hangen we dicht erop. Maar het is ook niet alleen maar bedoeld voor de vastelovend. Het is bedoeld voor alle inzet die hij deed voor andere verenigingen ook in het dorp. Ja, dan kunnen we alleen maar voorzien met zo'n man. Nou, ik ben blij met dich, want wij gaan binnen zitten op een iets warmere plek. En wij laten John Ganselijn hier boeten achter. Daar hebben ze 3 onderboxen aan, heb ik begrepen. Ik heb het 3 aan, ja. Dus ik zal het niet koud krijgen. Ja, doet zich die jas dadelijk iets meer toe, want we hebben oostenwind vanuit Duitsland. Dat is vrij fris. Maar we werden een beetje verwarmd door de Joekskapel hier achter ons. Welke kapel is dat? Het is zaadharmonie, vreugdendreug, laat en zaad. President, zien we al begos? Komt de stoet eraan? Ik zie een en ander door Heuvelberg al komen. Dus ik denk dat we kunnen beginnen. Nou, dan gaan we naar binnen toe en dan wens ik dich veel plezier, hey, Boete. En dan gaan we kijken naar de 3e leegstoet. Dus 3 jaar geleden begon wie Schilvend Alaaf 77 jaar bestond. Hij vanuit de dorpskern
van Schinveld. Ze komen dus boven van de berg af en zullen heen ondergaan. En we laten toch dat het komende oor zien wie de stoet vertrekt. Nog een keer, wie houdt die hoekskapel? Niet zaad, maar laat, maar droog en vroeg. Houdt het op vroeg en droog en laat en zaad. Oké. Muziek, meester. Dat is prima. Ik zal even kijken waar ik eventueel kan interviewen. Uit Limburg komt de muziek. Toch weer een grote hit van Beppie Kraf van een aantal jaar geleden. Een jaar of 20 geleden misschien ook al. Hier gespeeld door de lokale Joekskapel. En daarboven komt de leegstoet van de Berghaaf. René, het hit hier in de buurt ook op de berg toch? Hè? Het is de Kloosterlaan is dit. En vanuit de Kloosterlaan komt de stoet dus met het gemeentehuis op de achtergrond in het leeg. Richting de Plats. Hè? Dat is de echte kern van Schinveld, toch? Kern, ja, dat is een van de onderdelen van de kern van Schinveld. De Bergstraat aan de Plats. Dat is eigenlijk de kern van Schinveld. Ja. Daar zullen straks ook de meeste kijkers, denk ik, voor de optocht storen. Even kijken of John Wever zal zijn positie heeft weten te vinden op de straat. Ik zie hem nog niet zo 1, 2, 3. Jazeker, Tom. Ik heb hier een echte Schinvender voor me staan. Ik zal eens vragen wie heer dat ervaart zijn derde lichtjesstoet. Wat vindt ze van het feit dat we voor de derde keer zo'n stoet organiseren? Ik hou het niet verstaan, zeg het dan. Wat vindt ze van het feit dat we voor de derde keer zo'n lichtjesstoet organiseren? Ah, geweldig, geweldig. Daar heb ik jaren van gedroomd, dat het hier zelf nog eens een keer kwam. Ja? En wie onderscheidt zich dat dan van een normale carnavalsoptocht? Ja, ik denk dat dat extra is, hè. Gewoon extra erbij. En dat is toch wel gezien dat we zelf dat gaat de staat zijn, denk ik, tenminste. Ja, dat we de durf hebben om te doen. Ja, maar dat was natuurlijk 3 jaar geleden toch wel een gok om in het kader van 7x11 carnaval in Schinveld zo te organiseren. Maar het bleek toch wel een goede zet te zijn. Ja. Zeg maar, ja, we kunnen alleen maar trots op zijn, dat vind ik de mensen. Dat kunnen ze een uur over gaan kallen. En zeker een van ons die in de verenigingsleven en alles gezet heeft. Ik vind het geweldig. Echt. Dankjewel. Ja, John staat op straat. Het de microfoon van Lo TV, dat is de lokale omroep van Onderbanken. En dat zien ons partners vandaag, of wij zien eigenlijk te gast bij Lo TV, bij de lokale omroep. Zo moet ik het toch zeggen, René. Ja,
Ja, dus de lokale omroep had ons ook 2 jaar geleden bij de eerste keer geholpen en ook toen al de uitzendingen verzorgd. En dat hebben ze op een hele mooie manier gedaan. Verzorgen net trouwens de collectanten. Dat zijn dames meestal van de Raad. Maar ik wil die toch ook even specifiek benamen en bedanken dat ze toch weer de tijd nemen een vrijwilliggever voor ons te collecteren. Ja, wat ook Schilvend Alaaf, de vastelovensvereniging zelf, vrijwilligers doorheen. Daar zitten ook de kerttrekkers van deze leegstoet, toch? Ja, die zijn voor hij toevallig aankomen met deze wagen. Hij leefde in de Loeg. Die is gemaakt door Jos en de Wim Meesen, onder andere door die 2. Maar dat zijn eigenlijk de karttrekkers van de lichtstoet. Ze hebben dat de eerste 2 jaar aangezwengeld en hij ziet voor Jos en door beeld lopen. Zijn dochter Mariska zit in de wagen, tenminste in het vliegtuig, en zingt tijdens de ganse optocht live. Ja, meetje natuurlijk kan zeggen, maar het vindt het ook echt fijn. Hè? Ja. Het moet niet per se. Nee, het deed het met alle plezier. Jazeker. Nee, Mariska is een beetje de lokale zangheldin, toch? Ja, dan wil ik niet direct andere zangers die ook geen turp wonen te niet doen. Maar ze zingt beter als het hoeicomité. Ze zingt stukken beter wie het hoeicomité. En het heeft toch de liedjesavond gewonnen, bij jou? Ja, ze had dit jaar ook trouwens weer de lokale liedjesconcours gewonnen. En dat hadden we toen al voor de 3e keer gedaan. Maar het is ook een prachtige wagen. Ze hebben door Dremond aan gewerkt. En de heren hebben gebouwd, de dames hebben geschilderd. Gymnastiekvereniging Olympia. Een van de grootste verenigingen, denk ik, dorp. Ja, ik denk ook wel de grootste vereniging. Het is ook de grootste groep die meteen meelukt. Hongendmaan. En ja, ze beelden de Disney-figuren uit. Ja, er moeten natuurlijk generatoren mee, want dat ligt op branden, de ganse opdag. Ja. Ja, die zien natuurlijk op de top fit, hè. Gymnastiekvereniging. Ja, dat willen ze ook graag laten zien. Kijk maar eens wie ze springen en dansen. En hou dit maar eens in de ganse optocht vol. Maar bij 0 graden is dat wel fijn, hè? Ja. Ze springen zich in ieder geval warm. Dus je hebt dit 3 jaar geleden bedacht, wie de vereniging 77 jaar bestond. Ja. Die is dus van 1938, dat is dan best in Limburg toch een vrij oude vastelovensvereniging. Ja, we zijn, nou is het begonnen. We zien hier Oscar, Ja, Nederlandse regisseur, Frozen. maar die van Frozen, ja inderdaad. Ja. Ja, wat moest ze zeggen? Ja, het is destijds begonnen met 2 verenigingen, de Zandhazen en de Meuten. Die zijn uiteindelijk in eind jaren 60 gefuseerd in Schilvend Alaaf. Want 2 kapiteins op 1 scheep. Hè? Nee, dat moet ze niet hebben. En dat is gelukkig goed gegaan. En we zitten nu de vereniging Schilvend Alaaf, de carnavalsvereniging van Schilvend. Ja, en ondanks die fusie in de jaren 60 pak je 1938 als begin. Ja. Dus Dat wordt oorsprong, joh. Ja, dus dat mocht je toen. Waar gaan de pastoor dat moeilijk deed? Of, Nee, gelukkig niet. Maar dat is een beetje een slechte start geweest, 1938. Want dan heb je natuurlijk een paar jaar stilgelegen in de Tweede Wereldoorlog. Ja, Zo heet het. dan had ze een paar die woorden verkeerd tussen zitten. We hebben we Grease. Dus, Grease is Grease. Ja, dat zijn de vrienden van de voetbalclub. Die toevallig ook Olympia heet. En ja, Grease, 40 jaar geleden, wordt dat natuurlijk in een grote bioscoophit. Maar ja, ook John Travolta en Olivia Newton-John gaat ouder geworden. Maar dus is de wagen, Greased Lightning, is nog immer aanwezig. En Grease Lightning is natuurlijk perfect voor een leegstoet. Ja. Met op de achtergrond de dorpskern met de Eligiuskerk.
In Schilvent hebben eigenlijk al eeuwenlang mensen gewoond. Je zo het goede klei aan de rode beek, hè? Ja. Pottenbekkers zo te heen. Hier komen koks aan, René. Ja, en die zijn niet van Schilvent, maar dat is de drumband van de Koninklijke Harmonie Sint-Cecilia uit Beek. En dat is een beetje een groep die met een koks maken muziek. Ik geloof dat we even naar John gaan. Was dat de John? Ik sta hier bij die drummende koks. En dat is een prachtig lawaai, om het zo maar te zeggen. Het klinkt tegenstrijdig, maar fraaie uitdossing. Ja, we kunnen ze lastig onderbreken. Maar het gaat wel gelijk, dat mag ook wel, hè, voor een drumband. René, ze bedenken zich eigenlijk van, ja, wat voor echt gaan we opvoeren? Ja. Oké. Ja, Oscar Geur de Gooteur. Kleine aanwijzing van John, onze regisseur. Die heeft voor de gelegenheid ook zo'n pakket aangenomen van de Frozen film. Ja, het gaat gelijk op. Ja. Zie je dan gasten die zichzelf aanmelden om deze show te komen brengen? Nou, deze hebben zich inderdaad zelf aangemeld. En vorig jaar hebben ze ook al trouwens metgelopen. En er zijn een hele hoop die hebben vorig jaar al metgelopen. En die vonden het geweldig om nog een keer mee te doen. En de drumband, dat is dan een beetje à la Stomp. Ja, de theateract. Blik op de weg. John Wevers. Blik op de weg. Leg het toe. Voor creatieve. Ik kom uit Heerlen. En ik heb al 4 keer de eerste prijs gehaald. Met lof en trots. Het gaat niet om de prijs. Het is geen plezier. Niet alleen voor mij, maar ook voor het publiek en voor de jury. En voor de presentator. Oké. Je hebt geen blikschade opgelopen. Zegt u? Je hebt geen blikschade opgelopen. Nee, geen blikschade. Nee. Ik zeg maar een stalig gezicht. Nou, dat is niet voor jou. Echt stalig gezicht. Veel plezier. Dank u wel. Goedendag. Hij speelde het spel mee. Dan was het eigenlijk close-up scène. Hij heeft de ganse fiets met blik omgebouwd. En zo knippen ook naar het programma Blik op de weg. Het stik van die programma's, hè, waar allemaal die ongelukken zijn. Vooral in Rusland, want daar hebben zo'n camera op de voorhoed. Ja, dat zie je dan weer terug op allerlei RTL-programma's. Ja, en al die andere zenders. Ja. Kijk eens. Dit is Brunsums. Ja, dat zijn de streupers die ook al ieder jaar meetrekken. En dat is de garde. Streupers is een vastelovensvereniging uit Brunsum. Brunsum heeft er meer. Ja. En daar komen we nog straks nog het van tegen. Onder andere de Stadsprins. Maar het is ook weer een prachtig verlichte wagen. Ja, de Toddenzek zullen zeggen, dan zien we van de stroot af. Dat heeft natuurlijk de afgelopen weken ook alweer betekend dat mensen door wat oren in hebben gestoken. Ja, er zijn toch heel wat die maandenlang ermee bezig zijn. Dat is een groep uit Voorsje. Iets met barbecue. Ja, de barbecue. Ik zie een kool op de wagen. Ja, en als er zo'n vrachtwagen is, dan moet dat wel uit Heerlen zien. Ja, dit is carnavalsvereniging Molenberg. Met prinses Anja en jeugdprinses Kimberly. Ja, Molenberg is een week in Heerlen. Die hebben een eigen vastelovensvereniging. En een eigen discowagen. Al die wagens hebben ook weer vaste begeleiders, hè, voor de veiligheid. Want ik kan niet zomaar zo'n stoet organiseren. Nee, dat is ook verstandig dat het toch allemaal gaat nu neerverlopen. Want
Net zie je dat lui opeens voor de wagen en zeker kinderen voor de wagen springen omdat ze denken dat er het uitgegooid werd. De volgende club uit Brunssum. Ja, en wat het goed is, zou dit de wagen moeten zien van de Brikkenbekkers. Twijfels, hè? Ja, ik moet ze nog eens even zien. Dreigesturm willen we hier zien. Want dat zou dan met moeten varen. Dat zou dan met de wagen moeten zitten. Want de stadsprins van Brunssum is dit jaar niet zomaar een stadsprins. Het is meteen een dreigesturm. Zoals wie dat in Keulen is. Hè? Ja. Met een bouwer, een jonkvrouw en een prins. Ja. En er was er wat bijzonders met die jonkvrouw toch? Ja, vond het heel bijzonder. De jonkvrouw is juist nog voor de vastelovend pap worden. Nou, proficiat. Dat vind ik helemaal knap voor een jonkvrouw. Ja, Brunssum heeft natuurlijk een genderneutrale optocht. Dus. Ja. Nou, we zien de dreigestier niet. Maar misschien hebben ze de pakken weer moeten inleveren. Dat zou Of komen ze dadelijk nog voorbij, wie weet. Je ziet het is hoors gans duister in Schilvent. Ja, kijk eens door wie mooi het ziet. En de woers komt voorbij. Ja, dat is spuit 11. 4 gunt voor de woers. En dat is heel letterlijk. Prachtig versierde mutsen. En voor sommige mensen is het fijn dat ze bergaf moeten, toch? Ja, dat is sowieso bij deze optocht. In het verleden hebben we een paar keer, en het nooit voor de grote optocht, morgen ook allemaal, dan gewoon voor bergop. Maar mensen dat zo deed, dan is het best wel vermoeiend en het wil ook wel eens geen leuker trekken. Ja. En de volgende dag vult ze het in de kuiten. Ja. Ja, bij een leegstoet hier laserstralen. En die werden ons volgens mij gebracht gans vanuit Kerkrooi. Ja. Door Schunjek. Daar zien ze ja. Het is gewoon een riende discotheek, hè? Ja. Hoe ze gaan er maar naar de kroeg. Zacht nulland, dat betekent dat ze toch een beetje van richting Bleierheen komen. Ja, het is een van de weinige mienschachten, Ja. monumentale mienschacht die nog in de Boeteloch te zien is in Kerkrooi. Nou, het is echt een showwagen. Jans oes Kerkrooi. Ja, dan moesten we nog even bijpraten over de lokale politiek. Want ik zit in een hijskraanwagen. Ja. Vrouwen hebben in het dorp afgelopen zomer een verkeerscirculatieplan. Of afgelopen zomer, het wordt net na de zomer. Daar houden de politici besloten dat voor de belangrijkste straat van het dorp eigenlijk een eenrichtingsverkeer maken. En dat het verkeer een beetje omgeleid wordt door straten die er eigenlijk niet op ingericht zijn. Ja, ja. Dus dat doen ze met Bloembek. De maat wordt voor de helft afgezet. En dat doen ze met de Schilventse Peulkes en Bloembek. Het was een grote puzzel. Hè? Ja, voor menigeen die het Oh, je hebt ze zo'n pulken. ja, voor menigeen die het dorp inwoel of uitwoel, die wist al niet meer waar ze heen moeten. Dus je hebt een krankzinnig half jaar achter de rug. Ja. Maar gelukkig had de gemeente het licht gezien en de situatie weer hersteld. Er is wel enige rechtszaak voor gebeurd. Dus de kas is leeg, wat dat betreft. Hè?
Nou, ze huurt het als zo'n wagen natuurlijk ons een spiegel voorhield. En de politiek nog even op de hak neemt. Ja. En dit is de groep Arnhem uit Brunsum. Ze bedoelen dat ze de wagen ook andersom op de aanhanger hebben gekoppeld. Zo dat zo zien? Ja, zo lijkt het wel. Mensen hebben zich gelukkig goed ingepakt. En ik denk dat we op dit moment onder de 0 zitten. Je kijkt naar de leegstoet van Schilvent van Schinveld. De heel live door de kerntrek van het dorp. In de gemeente Onderbanken. Nog even, dan wordt het Beekdalen wordt gefuseren. Ja. Blijft Schinveld wel de hoofdstad dan? Vind ik wel. In ieder geval, dit is de laatste lichtstoet van Onderbanken. Maar volgend jaar komen we gewoon met de eerste lichtstoet van Beekdalen. En wat hij ziet is de wagen van de Appelkietjes. Die zitten op de wagen van de Appelkietjes zijn trouwens de carnavalsvereniging is dat uit Jorbik. Ja. Die hebben alleen maar een jeugdvereniging. En die hebben voor deze gelegenheid de wagen geleend van onze jeugd, de Prengelkes. Hij spookde een beetje. Een spooky barbecue time. Kloep door zeute troep. Ook weer uit Brunsum. Het spoorkasteel met de heksen en al. Ja. En de mensen die de wagen gebouwd hebben erachteraan. En daarachteraan weer een gekleurde groep. Ja, dat is een lokale groep. Te onnoezel verwoord. Met vastelovend zien we ze vliegen. En zou deze prachtige uitdossing ook al in de optocht van dit jaar. De mensen doen vanavond veel plezier mee. Hè? Dat is geen jury, René. Dat is geen, Jawel, dat is wel ja, een jury, jazeker. Er zijn ook een paar prijzen te winnen. Prijsuitreiking werd straks gedaan in een café. Maar het moet, ik wil wel heel benadrukken. Lu doet inderdaad voor het grootste deel gewoon met voor een plezier. Het moet nooit gewoon om de prijzen. Er moet de eerste instantie mee doen omdat ze er lol in has. En dat stralen ze ook voor het algemeen wel uit. Ja, wie in de kleine kindjes zit, herkent vast en zeker deze locomotief. Thomas de Trein van de Vastelovensclub de Trekpadden, ook uit Brunsum. Ik heb toch veel goeds uit Brunsum, hè? Ja, Moet je ook wel eens zeggen. Hè? ja, maar ik moet sowieso even benadrukken dat voor uit gans Limburg, gans Zuid-Limburg eigenlijk wagens hebben en groepen. Zelfs uit Maastricht, die komen dadelijk eraan. Maar ook uit Belg, Heerlen, Kerkrade, Brunsum, Voorschot, Nut. Het zit er allemaal nu tussen. Landgraaf natuurlijk ook. Had je in Schinveld geen plek meer tijdens de vastelovend of net over van de leegstoet? Om het nu zeg maar 2 weken op vastelovend te doen. Nou, we worden natuurlijk ook niet die andere lichtstoeten. We hadden natuurlijk de bekende lichtstoet in Beek. Precies. Ze hadden de lichtstoet in Kerkrade. We worden die ook niet in het vaarwater gaan zitten. En vandaar dat we dat toch 2 jaar geleden weer voor dat jubileum houden. Om dat buiten het seizoen te doen. En dat sloeg zo goed aan dat we het zo aan het geloten.
Ook mensen langs de kant hebben zich hopelijk goed ingepakt. Dat hadden we natuurlijk niet verwacht, dat we een beetje nog naar de Vors gingen. Nee. Ja, dat al wel niet verwacht. We zitten nog maar in februari, dus dan zou het zeker nog het vooral te verwachten, zie je. Maar voor mijn gevoel, na de vasteloven begint eigenlijk te linten, weet je wel. Dan moet de temperatuur ook meedoen, hè? Ja, nog heb je dat niet? Eigenlijk zou dat wel moeten, maar we hebben het niet voor het kiezen. Kijken wat John ervan vindt. John Wevers op straat. John? Ja, ik sta hier midden tussen een groep en ik heb hier om te praten met de man van de jeugdprins. Wie bevindt zich? Ik versta het niet. Wie bevindt zich hier? Ja, koud, maar wel leuk. De beweegt zich warm, om het zo te zeggen. Aan drinken. Met hulleboog. Houd het een beetje netjes, hè? Ja, altijd, altijd. Dankjewel, John. Heb je regels wat dat betreft? Nou, we hebben geen zuiperoptocht. Laat ik dat heel duidelijk stellen. Maar goed, er zullen genoeg illusieën die wel ergens gaat drinken. Maar het valt eerlijk gezegd reuze met. We zien nog altijd bij de trekpadden. Ja. Goed Brunsum. En ze trekken op dit moment weer. Ze zien van het spoor af en vandoor dat ze deze locomotief mee showen. Ja. Goed, de tekenfilmserie. Deze mevrouw heeft het goed bekeken, hè? Ja, die had... Als ze nu naar binnen gaat of naar de televisie aanzet, zoekt ze zichzelf op televisie. We zijn in ieder geval eerste rang. Voor hen geen huis, een koopje beestje. Een kratje bier, geef mij hier. Ik ben al jaren gelukkig niet getrouwd. En anders ging ik zeker wel wakker in de fout. Mijn grootste zorg is dat mijn kratje bier wel koud. Ik ben al jaren. En volgens mij komt hij een clubje aan dat er ieder zou komen. Is dat ook duo, ook Einzelgangers duo? Dat is een bekend duo hier in het dorp. Misschien is John in de buurt. Ja, Jan Teunissen en T. Ploem. Ja, inderdaad, het is het duo Teunissen-Ploem. Jan, je doet al menig jurken met de normale optocht. Wie vaak zit er met de normale carnavalsoptocht met gegangen? 45 jaar. Dan de beste ervaringsdeskundige mogen wat stellen. Wat maakt nu zo'n lichtjestoet zo bijzonder? Ja, wat maakt het bijzonder? De lui, op de eerste plaats het volk wat komt kijken. En dan de verlichting, ja de sfeer. Hè. De sfeer, ik denk dat dat iets is wat van Amerika's hier zelf vandaag eens aantreffen. Dus ja, de lampjes, de lui. Ja. En degene uiteraard die meedoen, die zich toch de meuten om vergeten eten te stelen, zeg ik. Respect voor die allemaal. Hè. Dus de amuseert zich minimaal zo goed als met de normale optocht? Altijd, altijd. Wie hier een optocht. Oké, dankjewel. En René zei drieën door, hè? Ja. Of wie zegt ze dat bij die dialect? 4 drieën door? 4 drieën door. Is dat gebaseerd op een echte meulen? Ik zie door God zij met ons op de Wiekenstroom. Zijn er bestaande meulen in de buurt? Of is dat meer de humor van deze twee hier? Ik denk dat dat meer de humor is. 4 drieën door. Die sneerde al. Ja, dat zijn de jongens van de garage uit Maastricht met après-ski. Ja, dat is wel duidelijk. Is trouwens een van de vele après-ski Tirol uitbeeldingen die toch wel in de optocht zitten. En nu is het weer. En hij wil niet blijven. Ik moet weer. Ik zal hem niet plaats.
hadden nog een behoorlijke race gemaakt vanuit Maastricht. Ze hebben dus week geoefend wie ze het beste kunnen varen. Binnen doornemen gaan. Ja. Nou, met Maastrichtse muziek en al. En dit is de lokale Jonkheet. En die gunt ook Noord-Tirol. Ja, die hebben zelfs een partyvief mee, zin ik. Ja. En ze horen ook in Schilven de Mei dan. Ja, de hele op de wagen zien. Dat is niet, trouwens in Noord-Limburg niet zo gans bekend. Ze horen in feite een vruchtbaarheidsbouw moet het bos. Hè? Ja. En dat gaat dat hier ook met peert? Of, Nou, het gaat met peert. Het is een spel tussen de Jonkheet en de getrouwde. Ja. Waarbij de boom werd verstopt, de dennenboom werd gekapt en verstopt. En degene, de groep die het Noordwijk de boom in bezit had, die wint eigenlijk de strijd. En ja goed, door is gewoon een groot feest, ongeacht wie wint. En de boom die werd opgezet? De boom werd op de plaats opgezet. Een grote gekleurde groep. Braaf komt aan in de wagen. Ja, dat is een groep uit het Belgisch, uit het Plombière. Oké. De Wijboelen. Wie komt je door aan? Ja, ook die hebben die zijn vorig jaar die eerste keer metgegaan. En ja, dat had het ook geen goed bevallen. Dus dat ze dit jaar ook wel metgaan. En ze doen de opbeelding Silly Billy. Dus we kregen een klein beetje de vastelovenscultuur van het Oipische. Ja. Duits sprekend. Gedeelte van België, toch Plombière ook, of niet? Of spreken Ja, ze hebben een eigen dialect. Ja. Ja, spreken ze ook Frans? Ja. Ik krijg daar weer commentaar dat ik niet weet wat er op de landkraan allemaal gebeurt. Mooi verzorgde groep. Ja, vorig jaar was ook een prachtige wagen. Toen gans in Frozen style. En deze bureaus lieken ook enigszins bevroren. Ja, dat is terug in de tijd met de bureaus van Limburg Express. Dat is van de internet radio Limburg Express uit Heerlen. Ik twijfel even, zijn het nou echt of zijn het poppen? Ja, ik zou het ook even heel goed kijken, maar volgens mij zit het toch levende gelu. Ook op de wagen, ja? Ah, wel, nee, het zijn poppen. Het ziet net echt. Wat is dit? Oh ja, precies. Nee, het zijn maskers. Toch? Nee. Jazeker. Maar dit zien wel echte mensen. Ja. Ja, op internet kunt ze een radiozender beginnen. En dan met de vastelovend muziek rijden. En dat is wat deze groep doet. Ja. Stoemeltjes. Ja. Ik kom uit Heerlen. Grote groep. Met een wagen van 14 meter lang en daarachter nog een kar van 4 meter. Misschien dat John er nog over kan vertellen. John in de buurt dan. Dus even kijken. Met spel en plezier vieren we de carnaval hier. Deze wagen had liefst 600 meter kruisverlichting. En die had al gebouwd vanaf mei vorig jaar. Als complimenten. En zalig kerstfeest, tegelijkertijd.
Moet de muziek nog aanpassen. Hè? Zoek ik John over de camera met wat mensen op straat. Klopt dat? Nee, we kunnen even niet naar John. Dan gaan we verder naar de zoeknazen. Klopt dat? Ja, de zoeknazen. Ik zie een lampenkap. Of is het een Ja, wegklap? we hebben alle nu lampenkap op. We brengen het leeg nu alvast in de optocht. Zeker. Krijg je zelf met de vastelovend de optocht nog redelijk gevuld? Ja, want ook deze groep had gewoon tijdens de optocht gewoon metgelopen. Dus de animo nog altijd goed? Ja, de animo is gelukkig voor onze. We hebben zelfs nog een kinderoptocht op zondag. Wat zei dat? We shudden eind op de land. Dat is een goed plan. Sorry, de jeugdoptocht, ja. We hebben op zondag een jeugdoptocht en op carnavalsmaandag de grote optocht. Natuurlijk is dat dan niet zo goed wie deze optocht. Tijdens de optocht op maandag hebben we voor heel veel Einzelgänger, duo's, maar ook mooie groepen. En ook wat een paar wagens. En een van die wagens is in Fornoen gekomen van carnavalsvereniging Te Gek om los te lopen. 4 gewoon weer in de raket. Vriendengroep die dat is een vriendengroep. Elkaar opzoeken in een bouwhal. Deze raket, prachtige raket. Nou, deze wagen is deels gehuurd. Ze bouwen. Dat zeggen we dan niet. Nee. Ja. Ze bouwen in ieder geval ook diverse wagens nu in elkaar. Maar het is wel een vriendengroep die al flink wat jaren onze optocht eigenlijk begeleiden en ja, toch wel het serie hebben. Misschien is John in de buurt. Dat kent die mensen allemaal, want John het Jazeker. Ik ook. Ja, Frans, vaste deelnemer inmiddels, hè? Te Gek om los te lopen. Ja. We zijn er een keer wie elk jaar weer opnieuw. We proberen er toch weer een fijn feestje van te maken. Ook fijn voor Schilvent hier als klein dorp Akewater, wat zo'n geweldige prestatie weer neerzet. Ik moet zeggen, content zijn voor en hopen er volgend jaar weer bij te zijn. Het was een heel mooi promotiefilmpje alvast voor Beekdalen, zullen we maar zeggen. Proeven, John. Dus, dankjewel, veel plezier. Dankjewel. Dat wordt trouwens ook een oud-prins, Frans Jansen. Ja, John is ook oud-prins. Ja. Met die van Egelsen? Ja, die komen van de Bossen, carnavalsclub de Bossen uit Egelsen. Schön. Ja, dat is het. Zeker schön. Ik ben de beste in de derde helft, ja dat begrijpt u wel. En weet u wat mijn trainer zei? Ja, dus je zit nog heel even gemeente Onderbanken en dan Beekdalen. Ja. Kent je het allemaal een beetje in vinden of volg ik nog iets gevaarlijks? Zullen we naar de volgende wagen gaan? Nee, maar er zullen ze ook heringedeeld kunnen worden met een wat grotere plaats en met Brunsen of zo. Ja, goed. Ik denk dat we het allemaal moeten afwachten. Wie het destijds Onderbanken, hoe het stond ook herinneren op de achterste buurt. En ja, ik denk dat het allemaal weer een kwestie van wennen is. Ik zit in de Mammoet. Ja, dus is niet. De groep heeft nog immer geen naam. Komt het helen. En ja, het is een echt koude wagen. Met een Mammoet, Pinguïns, nog steeds van aanloop. John, de stichter in de buurt. Wat brengt ook een van Heerlen hier naar Schenveld? Super, super! En ik vraag het gewoon gezegd.
Ja, John heeft een zware taak, hè. Zoals we net de verkeerde pakken. Maar hij heeft nog even alles goed georganiseerd, hè. Dus dat is een compliment voor hem. Deze wagen die werd zelfs maar gebouwd door in een maand van de groep. Er waren niet degene die aan de microfoon hadden, denk ik. Niet. Volgens mij zit hij zelf in het stuur. Het Fairmont werkt raar. Dus hij neemt zich toch ruim de tijd. En nog hij kunt een hele bijzondere wagen goed helen. Hoeveel lampjes zullen erin zitten? Nou ja, goed. 40.000 stuks. Hebben ze geteld? Zo hebben ze het helemaal zelf geteld. Ja, het ziet er fantastisch uit. De Party Slammers. Ja. En ja, zoals gezegd, een heel bijzondere groep. Ja, die hebben ze er GRB. Ja. Bouwen vanaf september aan de wagen. En ze hebben ook een lichtstoet in Heerlen, doet hij natuurlijk zelf mee. En dan hebben ze de laatste 3 jaar achter elkaar gewonnen. Met de grote wagens. Ja, natuurlijk met Carnaval Zondag de grote optocht van Heerlen ook live uitgezonden, waar de Party Slammers ook meededen. Maar met die lampjes, ja, brengt toch wel wat extra's. Ja, dat is heel bijzonder. Ja, goedenavond. Die zit ook hier strak. Zeker. En dit is zijn vastelovensvereniging Noeigedag moet gebroek. Vastelovend viert ze niet alleen Zuidekroon voor iedereen. Zuider kennen de kleuren niet en het is altijd goed als ze die liedjes met kunt zingen, hè, tekst erop. Ja. Als je het altijd goed doet. Zuider kroon moet gebroken. Molly spetterde er vanaf. Ja, ik wist al bijna pingen de tank wat ze er een kieks was. Zeker, ja. Een tutje popcorn. Nou, de wagenbouwersgroep is hier de wagen presenteren. Ja, geeft toch wel wat extra's. Het is inderdaad ook een prachtig verlichting. We mogen de jury niet beïnvloeden, maar een klein beetje douwen. Maar volgens mij guren zo snel, en ziet zo snel, want die zitten gewoon te kieken. Die stond boet in de kelt, hè. En die lu hebben we voor net nog uren spelen voor de aanvang van de optocht. Dat is onze zaterharmonie, vreug en dreug, laat en zaad. Vier maken bar, goede muziek. En dat woord bar kennen we nu letterlijk nemen. Ach, dan moest ik af en toe zo'n compliment geven. Ja? Ja, zeker. Maar met het koude weer al denken aan Hawaii, Aloha. Ja, of het is zoals in de zomercarnaval moeten doen.
Maar dat kun je in Limburg niet echt van die grond, hè? Nee. We zien toch ook heel bedrukt kijken. Nee. Ja, dat vindt ze niks. Voor dat nog ook geen... Nog het vaste lof in juni. Of tenminste, Christmas in juni bedoel ik. Dat heb ik ook zo gehad. Ja. Maar ik kun ook wel eens Oktoberfeest in juli of augustus. Ja. Dan is het voor mij toch geen Oktoberfeest meer. Maar dit is trouwens wel weer een prachtige wagen. Ja, begon van Aloha naar Venetië. Ja. Dit zijn de laadkomers uit Heerlen. Die had de wagen en de pakken alle nu zelf gemaakt. Klopt dat, John? Ik zal dat eens vragen. Die pakken, heb je die zelf gemaakt? Hebben we zelf gemaakt, ja. Van oktober zijn we mee begonnen. En ja, we zijn een maandje of 4 mee bezig geweest met 4 vrouwen. Dus die elke avond aan het naaien waren. En ja. Het resultaat moet er zijn. Nee? Ja, dankjewel. Wat zag je nog, John? Dat hoorde ik ook niet door de muziek, moet ik niet zeggen. Alles komt voorbij. Hawaii, Venetië. En nu gaan we voor de Zio. Nu gaan we de Zio. Met de Pirates of Merkelberg. Oh nee, nog van Merkelberg. De zeeplekkers. En de zeeplekkers worden dit jaar 6 keer 11. Ze houden dus jubileum. Ja, Merkelberg heeft echt alles in 1 jaar gehad, hè? Ja, sleuteluurverdrag. Hans die ook. Ja, Hans ook. Het OLS. OLS, blauw shirt. Alles. Ja. Natuurlijk wordt OLS in 2017. Dus... Maar het vult wel alle nu binnen de tijdsperiode van het jaar. Mooi voor de camera's gebogen. Ja. Even voor de Noord-Limburgs nog. Zeem, dat is kroet, hè? Ja. Siroop. Siroop, stroop. Dat zijn de stroopplekkers, de zeeplekkers. Mijn tante uit Kerken zag net die wisselboterham met zeem. Dan dacht ik van, ik kreeg toch een of andere poetslap op die boterham, maar het was toch goed kroet. Ja. Dit is de wagen waar de OLS-winnaars op zich binnengehaald, hè? Of niet? Volgens mij wel. Nee, herken ik. Is het 6-tal op binnengetrokken door Merkelbeek. Merkelbeek geboekt deze wagen trouwens, net als hier ook. Ook de wagen vanzelf gebouwd hebben, meerdere jaren. En dit is de prinsenwagen eigenlijk van Merkelbeek. Heel verstandig. En dit kunnen de Warbigse klumpjes. En ze kleuren de carnaval. Deed een beetje denken aan de figuur van Efteling. Niet dat deuntje gaan zingen, want dan heb ik dat de rest van de oven in de kop. Nee, ik heb dat zelf ook gedaan. Alle kleuren van de regenboog. En ze maken de optocht dit jaar langer. Dus kijken wie ze dat gaan doen. Dit is de eerste groep Westweaver. Die komen uit Merkelberg. En waarom zeg ik de eerste groep? Later komt nog een groep de Westweaver. Maar die zit er nu zelf.
In ieder geval is de muziek van Vleesboeket uit Remund doorgedrongen tot Merkelbeek. En Joe maken ze de optocht wat langer. Lekker met de Polonaise erachteraan. Ik heb eens een pyjama gehad van dit krijgen van dit stof. Dat is lekker. Echt kan ik iedereen aanrooien. Ik ben erg warm. Jas Winters zijn. Als je net inschakelt en je denkt, waar ben ik in beland? Dit is de leegstoet van Schinveld. Die voor de derde keer door het dorp trekt. Je zit links achter het gemeentehuis van de gemeente Onderbanken. En de volgende groep kunt eraan. Dat zou de Joep Mentjer uit Kerkrome moeten zien. Ze roepen al af, dus het zou goed kunnen, René. René Penders zit even mee, dus de president van Sylvant Alaaf. Die al het verteld heeft eigenlijk vanaf 1938 een georganiseerde vastelovend is. Dat er 2 verenigingen waren dat in de jaren 60 een fusie heeft plaatsgevonden. En zo Sylvant Alaaf is ontstonden. De Joep Mentjer. Is John er in de buurt? Ja, voor ons niks meer te vragen. Het is maar niet waar ze tegenkomt op straat. John komt dadelijk weer in actie. Ja. Gebroek, Hoensbroek. En de Mexicaan viert op de dag, dus doe het ook het nieuw leven. Voor ons de beste reden om vastelovend door te geven. Dat is het thema van de carnavalsgroep van de voetbalclub Hoensbroek. Mooi ontworpen. Ja. Het zijn 66 personen ongeveer die daar in het lopen. En deze groep was voor de allereerste keer voeten gebroken. Om eens een keer een lange optocht mee te lopen. Het zal winnen voor zien. Er ligt nog in de prenstas. Liedje van de snollebolletjes om lekker warm te blijven. Dat is allemaal ganz verstandig dat om te springen. Jazeker. Zo mooi goed, zo prachtig goed, zo'n grote groep. Ja. Dus de voetbalclub, zegt ik. Dit is de carnavalsgroep van de voetbalclub uit Hoensbroek. En door gewoon onze bergen af. Over de Rode Beek naar de plaats. De ene party boert naar de andere. Dit zou CV de hele roosjes moeten zien. Kom uit Brunsum. En ja, die had nog een aparte naam mee. De Schwoele Heinis van Brunsum zetten Sylvant op de kop. Vandoor die roze kleur. Ja. De Schwoele Heini Prinsen. Maar dat deed natuurlijk een beetje denken aan de jongens van Demi Sek. Die ook overal roepen, hey Schwoele Heini.
Ja, gelukkig zien ze je ook van de stroodaan. Ik weet niet of John zich durft te begeven tussen Schwoele Heinis. John, best in de buurt? Jazeker, ik zal hier een vraag stellen zo'n Schwoele Heinis. Ja, precies. Als ze mich niet wegrennen. Pak hem vast. Ik pak hem vast hier. Ze vroegen mij of ik een vraag moet stellen aan een van die Schwoele Heinis. Ja, natuurlijk bent dat. Wat wil ze vragen? Wat breng ik tot hier in Schenveld? Ja, dat is toch schon hier in Schenveld. De lichtstad is het toch van Zuid-Limburg hier. Met al die lampjes, toch schitterend. En we hebben het idee bedacht. Wat het idee bedacht? Ja, dat is eigenlijk de ene keer te veel gezopen op de carnavalsavond. En dan is hij met het idee gekomen. En ja, dat heeft toch wel aangeslagen. Ik zou zeggen, loop hier, anders is het dadelijk weg. Ja, ja, goed. Het risico loopt ze natuurlijk, hè. En dan kreeg voorheen meteen een zooitje ongeregeld hoe het helen. Wedden dat het een Tiroler hut is? Oh, ik zou vermoeden dat ze toch wel het schootkent zitten. Kijk wat voor hele jonge deelnemers. Nou, de naam zei het al, immer op het laatste moment. Zo heet de groep, hè? Ja, die komen uit Heerlen. En ze aan Alice in Vastelovensland. Ik weet nog, John door de buurt is, dus dat gaat ik zeggen. Ik denk dat John kloost, hè? We bekijken ons eerst even de wagen. Die ik inderdaad ook gezien heb in de grote optocht van de Heerlen van de Winkbulen. De speciaal voor Sylvent en waarschijnlijk ook voor de leegstoet in de parkstad is omgebouwd. Ja, met kabels, lampjes en kerstverlichting. De sprookjeswereld van Alice in Vastelovenland. Ja, John, ik huur wel als je hem eens gevonden hebt. Misschien eens met een paar oren. Ik hoor niet eens gaat vragen, Emes. Alice in Vastelovenland. Ja, dat gaat te maken met Alice in Wonderland. Ja, zeker. Ja. Wie is het idee tot stangen? Ja, heel raar. Heel niet. We zijn er verzonnen door, ja. En wie beveelt dat toen de eerste keer hier mee doen? Leuk. Ja, geweldig, ja. Ja. Veel plezier. Ja, het was af en toe geluk hebben met weer ze live en de microfoon onder de neusdoos. Ja, de wedstrijd al de ene pro 2 minuten en de andere is binnen 10 seconden klaar. Eigenlijk het John de zwaarste taak hè, van ons drieën. Eigenlijk wel, joh. Dat hebben we ons goed bekeken. Hij komt Bob de Bouwer van carnavalsgroep of vastelovensgroep. Altijd zijn in een feestje. Ook die komen uit Heerlen. Veel versies gehuurd van Schengen aan de Gang, maar dit is dat niet. Ja, ik weet ook niet of dat een nieuwe Hillische versie is. Dat ben ik ook aan vragen. Als Bob de Bouwer er maar plezier in heeft. Ik vind het prima.
Wie gaat het straks verder als de stoet voorbij is, René? Dan duiken de meesten nu wel de kroegen in. Hoeveel cafés zit Schinveld nog? Moet ik even denken. 1, 2, 5. 5 nog? Nog 5, ja. Dat is toch best veel. 5 en dan zit er ook nog een cultureel centrum. Er is ook een café de 6. Facila. Ja. Maar ik moet even zeggen dat de andere kasteleins, die hebben alle nu een medewerking verleend hij ook aan de lichtstoet. En enkele hebben dan ook dadelijk allerlei optredens. Ik weet dat bij één café, geloof ik, zit Kuilsplat. Maar er zal ook bij andere cafés nog een en ander te doen, zie je. Waardoor het publiek rustig in tuin kan blijven. Ja, dan heeft de deal wel eens gelijk, hè? Ja. De mensen pakken zich samen en doen samen wat verzinnen. Ja. Ik vind het ook ganz bijzonder. We hebben net Bob de Bouwer gehad. En dan kregen we hij niet kapot te krijgen. Och, met deze dag houden we 4 alles plat. Wat er Bob graag opgebouwd had, werd nu plat gehouden. Prachtige constructie. Ja, ook weer prachtig, die lichten. Maar dan zijn ze dan zo'n wagen zelf gebouwd zien. Of gehuurd, of ze hebben zich onderdelen gekocht en dan zetten ze weer wat nieuws van nee. Dat noemen ze recycled, toch? Ja, maar goed. Daar is niks mis met. Maar dat op een goede manier gebeurd. We komen langzaam tot het eind, hè? Ja. Ik denk dat dit een Tiroler hut is. Zot ze denken. Dat is volgens mij ook de laatste Tiroler hut die we nu tegenkomen. Dat is jammer, dat is jammer. Tiroler vrienden. En die komen uit Landgraaf. Uiteraard. Want vandaag op het nieuws dat er steeds minder mensen op wintersport gingen. Ja, met 20% afgenomen. Nou, dat ze door met toch weer terugduiken de Limburgse cultuur die vastelovend heet, vind ik dat alleen maar een goed plan. Zit ik nog de camera op de wagen? Doe maar, jongens. Goeie tekst in de nummers van de Tiroler vrienden. Ja, echte Tiroler muziek toe te huren. Gelukkig komt dan Engelke. Ja. Sinte van Dochtjes uit Nut. Met springen en schommelen geven 4 als 11'jes als geveul van de vastelovend anigduur. Zie je toch de Eftelingen hier en door zijn invloeden, hè, op ons vastelovenswagens. Ja. We landen live in de Dromvlucht. Dat het aantal deelnemers zo rond de 50 is en dat het andere jaren ook zo was. Okay, ja, we zijn toen begonnen met 45 en nu zijn we goed gegroeid naar 48 deelnemers. Wie ziet dat in de toekomst? Heb je daar een jarenplan voor? Of? Oh ja goed, we hopen natuurlijk volgend jaar weer
deze optocht te kunnen organiseren. Ik moet zeggen, onze secretaris Jos Sende, die met de eerste wagen komt, die heeft heel goed contact met deelnemers. En schreef ze ook tijdig aan, zodat ze weer kunnen inschrijven om mee te doen. Maar ik wil ook iedereen die metgedaan had vanaf deze plek in ieder geval hartelijk danken. Want ze hadden toch alle een prachtige kleur gegeven aan deze optocht. En andere lichtstoetwagens die dit nou voor de allereerste keer zien en denken van, oh, is dit ook het Schilvent? Ze zijn van harte welkom om volgend jaar heen mee te doen. Dat dacht ik al. Nog een paar nummers. Dit is een bonte kermis. Ja. Dat zijn die andere Westwiever. Ja. Dat zijn die andere Westwiever. Die zijn hij van ons dorp, de Westwiever. Carnaval is een bonte kermis. En ook deze wagen had bij ons een grote optocht al metgetrokken. En hij ziet voor oog een oud prins, zo van net, Sarat. De Westwiever kregen het niet koud vandaag. Nee. Nee, die springen zich ook lekker warm. Je zal het met John zien. John, hebben ze nog een beetje warm? Dat zal wel niet. Jazeker Tom, ook ik spring nog warm op deze aanstekelijke muziek. En ja, voor u hebben we een groep uit Heerlen, ons honk. En die doen voor de derde keer met. En dit jaar brengen ze dat met elektriciteit. Ik ga eens kijken. Ja, is toch het niet even kunnen vertellen. Ik hoop dat ze een goede fans. Het ziet er in ieder geval bond doet. Ik zie, je zit wederom van de partij hier in Schenveld. En dit jaar brengt je elektriciteit in de optocht, begreep ik. Dat klopt. Dat zuist ze ook eigenlijk 8 graden vuur op. En dat loopt eigenlijk helemaal door naar achter. Het is een mooi showspel. Ik zou zeggen, geniet ervan en kijk dan nog. Gaan we zeker doen, dankjewel. De juiste titel van deze uitbeelding is "Wir brengen de spanning terug in de optocht". En de spanning bedoelen ze in dit geval dus inderdaad de elektriciteit met. En er zitten maar liefst 30.000 lampjes verwerkt in deze wagen. Drie keer 11 jaar met stadsprins en prinses Perry en prins Mike erbij. En dit jaar kunnen we dus Ik denk ook zelf commentaar bij de beelden. Hadden de van 3 keer 11 jaar oud. Zijn vriendenkring door concurrent. Landgraaf. Oud en jong draait 33 jaar rond. Huurt deze wagen er weer in? Ik denk het wel. Ik denk het wel. De 3 rond. Wat een prachtige carousel opgebouwd.
staan bij de finale van de leegstoet in Schilvent. Ik kom er nog met een prachtige wagen nog. Van de Neubreuker Batse. Het is een Romeinse strijdwagen met getrokken door 2 draken. Het is een zelfgebouwde wagen. En de Neubreuker Batse komen eigenlijk voort uit de Breukerbatsen. Dat wordt een carnavalsgroep die al 12 jaar geleden begonnen. Hoensbroek, hè? Ja, Hoensbroek. En die hebben het eigenlijk een beetje overgedragen aan hun jeugd. Dus dit is een jeugdgroep die wat leeft die tussen de 13 en 20 jaar oud is. Het ziet er prachtig uit. Ja. Dat zien een beetje de Romeinen uit Asterix en Obelix. Ja. Mensen die 2 soldaten die bij de streetwagen stonden. En de legionairs komen er achteraan met de dames. In Heerlen hebben ze de eerste prijs gewonnen met de kleine wagens. Proficiat, de veerkoppige draak. Ja, dan moeten we langzaam afscheid gaan nemen van deze live beelden vanuit de kern van Schinveld. Nou, we komen ook nu aan de laatste wagen. En dan zit voor ze Prins Marten. Ja, dat is ook een prins. Ja, dat is onze prins. Prins Marten. Hij loopt, zo te zien. Dat vind ik verbazingwekkend. Ja, er waren wat problemen met de wagen, heb ik gehoord. Dat werd zich nog niet. Oh nee, dat heb ik nog niet metgekregen. Ja, de lempjes deed je niet. Dat is toch essentieel voor een leegstoet. Ja. Dus de vereniging heeft het zo opgelost. Nou, dat is dan prachtig. Dat is, ik wil toch even iedereen bedanken die metgedaan had aan onze lichtstoet. Maar ook al die vrijwilligers die het mogelijk hebben gemaakt dat voor een en ander hand kunnen organiseren hier in het dorp. Hier zien we nog eindelijk de historie van de georganiseerde vastelovend in beeld. Met ook logo op de wagen, zonder leeg. Maar dat kunt je fontje weer een keer inrollen. Mag ik dich, René en John op straat ook van harte bedanken namens L1 en Lo TV. We hebben het geer samen gedaan met de lokale omroep hier in de gemeente Onderbanken. En we zien ons wellicht weer over een jaar bij de leegstoet van Schilvent. Schilvent, alaaf. Ja, daar kan ik alleen maar bij afsluiten. Goed zo. Tom, ook hartelijk bedankt.